In de zinnen en uit de wien wie doet het best vol te houden. Een noffelijke simmerdag. Maar het wordt nog altijd wel een hele storm en dan voel je dat die wind het toch al je wat frisser maakt. Hier en daar een bui of een buiken, nou ja, een prima dag als je dat vergelijkt met gisteren. Joen en vannacht. De zinnen gaat mooi onder en we hebben joen inderdaad ik nog de zinnen. En als we nou vannacht zorgen, dan hebben we vannacht temperaturen tussen de 11 en de 14 graden. De hegere temperaturen op de eiland, de legere temperaturen verder op de provincie. En ik denk dat wij het op de meeste plekken gewoon droog houden. En de wind zwak of matig via de provincie, maar eerst wel krachtig in de kustgebieden en in het watergebied. Wol, morgen, een droge dag, dat is positief. Een dag ik maar zinnen, is ik positief. Maar in de rim van de middag meer bewolking. En de temperaturen morgen dag, ik denk zo om bij de 19 of 20 graden heen, kan ik zo een graadje heger uitvallen. De wind matig en krachtig, uit west tot zuidwest waai en de krachtige wind in het kustgebied. In de joentijd in de nacht neemt de wind vlug uit en krimpt naar het zuidesten. En in de nacht al het ruimwetter. Ik denk al morgen heel bij de joen. En dan zullen we fruit zien. Toonsje, een minwaardag. Ruin, betiden ruin. Misschien wel een protte ruin. En de temperaturen zijn 20 of 21 graden. En nog altijd een sterke wind. Op vrijdag, de zinnen wel eens even waarom. Op vrijdag ik een aantal buien of buikus en een temperatuur om bij de 20 graden heen. En hoe snel ben ik nog altijd positief. Maar droog waar en 20 graden als temperatuur. Pas in de joentijd of in de nacht naar snuita het ruimwetter. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.